denk dat we bijna weer de tijd moeten gaan doen dat we misschien net als Sint Maarten een status aparte moeten gaan krijgen. Want zachtjes aan staan we echt buiten Nederland. Ja. En België wil ons blijkbaar ook niet mee. De komende reparaties aan de Westerschelde-tunnel houden de gemoederen flink bezig. Tijdens Rondje ZVL ging André Brakman in gesprek met Ronald en Hollander. Die vindt dat de reparaties sneller kunnen. Ook al wordt het blokrijden of ook al wordt het andere alternatief, het is gewoon een flessenhals. Je staat waarschijnlijk gewoon stil vanaf de Sluiskil-tunnel tot aan de Westerschelde-tunnel. Nou, dat heeft gevolgen dat mensen uit Sluis die richting Terneuzen moeten, zelfs dan in de file komen die gewoon niet meer door de Westerschelde-tunnel, maar ook niet door de Sluiskil-tunnel kunnen. Wat denk je van de binnenstad? Het zal helemaal dicht gaan staan. Dus er moet gewoon goede alternatieve plannen zijn. Nou, een van die plannen is, regel nu gewoon gratis openbaar vervoer. Lok de mensen in de bus. Regel een systeem waarmee de bussen wel door de tunnel mogen. Al is het met bloktijden of op een andere manier, maar dat die er wel door kunnen, zodat mensen gewoon naar hun werk kunnen. Ik ben directeur van een basisschool. Ik heb meerdere leerkrachten die aan de overkant wonen. Die kunnen straks gewoon niet op tijd op school zijn. Nee. Ja, dat is een drama. Een optie elke dag rondrijden via Antwerpen, waar ook de nodige werkzaamheden trouwens op de planning staan, gaat hem ook niet worden. Nou, dat is eigenlijk gewoon een belachelijke optie. Ja. Als je even kijkt wat voor tijdinvestering mensen dan kwijt zijn, en kijk, als het voor 14 dagen is, kun je nog zeggen ja, maar we hebben het wel over 4 maanden. Maar de motie ging met name over een andere manier van bouwen. En ik denk dat daar de crux in zit. Kijk, wat er nu bedacht is, de hele weg moet eruit. Bij elke optie, wat je ook doet. Maar wat in het oorspronkelijke plan staat, is dat het hele segment gestort wordt in de tunnel. En het alternatieve plan is, doe een deel prefab. Doe de helft of een derde prefab, zodat je die erin rijdt, dat je maar de helft moet storten. Dan nog ben je 7 weken dicht. Maar 7 weken is een stuk korter dan 4 maanden. Waaruit komt dan dat tijdverschil naar voren? Het tijdverschil zit specifiek in dat je met prefab dingen voorbereidt. Dus dat je het grootste deel van die tunnelsegment buiten de tunnel bouwt. Die kun je nu morgen al aan beginnen. En op het moment dat je dan de weg eruit hebt en je doet het deel dat je er wil inschuiven, dan schuif je het er letterlijk in. Waardoor de snelheid van uitharden, van storten, aanzienlijk wordt verkort. Ja. Dus het is echt geen gek plan. Alleen de deskundigen moeten er met elkaar over in gesprek van, is het haalbaar? En we zitten zachtjes aan in het circuit van, is er nog een wil om het te onderzoeken? Als college van Terneuzen kunnen de wethouders maar 1 ding doen, het onder de aandacht brengen, erover bellen. Ja. Maar we gaan er niet over. Nee. En dat is het jammer. Ja. Maar België is er niet voor om de verkeersproblemen in Zeeuws-Vlaanderen op te lossen. Nee, maar we hebben natuurlijk ook jarenlang niet de vraag gehad, is de Westerschelde-tunnel een deel van de oplossing van de verkeersproblematiek bij Antwerpen? Ja. En kijk, als België ons niet meer wil en Nederland wil ons niet meer, ach, er is nog 1 meneer aan de overkant van de Grote Plas, die wil blijkbaar meer land, dus ach, misschien wilt hij ons, hè?